Goeiemorgen mensen. Vandaag is die official begin van Joe's Reacts. Op internet die reaction channels of mensen wat jullie ook wijs dat onze artist ook baarzaad is. So, toen denk ik, er gaan een series begin van wat ik op onze local artists zijn muziek wat jullie afbreek. Mijn ears is advanced so, ik kan enige bars catch wat jullie. Dat gaat niet oor mijn kop gaan, so. Jullie kan het van op je next, misschien op je next react. Van mijn next in die comments en gooien van wat kan ik op next react. So vandaag het ons voor Graveyard featuring Young Savage en 21 Nick. Kom eens hoor wat die mannen te zeggen had. Klaar, een Graveyard vibe, cemetery effort vibe. Oké mensen, zoals jullie mis nog horen, dat was die chorus geweest. Kom eens breek die chorus een beetje van jullie af, kom eens wat hem terug. Mensen, kom eens wat hem terug. Man, actually bijna gaan zijn bij de chorus, kom eens horen weer. Kom eens breken eerst de twee lines wat jullie af mensen. Wat die man zei 1, 2, 3, hij is mijn stand in die game. Enige woord, ik kan het laten rijmen. Wat die man bedoelt met de eerste lijn is 1, 2, 3, hij is mijn stand in die game. Wat die man bedoelt, dat wat ik zie, wat ik denk, wat hij zeker bedoelt is dat hij top 3 is in Appingtonse rap. 1, 2, 3, hij is mijn stand in die game. Dat is wat die man bedoelt zeker mensen. En enige woord, ik kan het laten rijmen. Die man bedoelt zeker mensen dat hij nou zo advanced is in de rap-industrie of zijn talent is nou zo heavy dat enige woord dat hij nou kan krijgen, hij kan rijmen op papier mensen. Sugi smoke my light ticket fame. That's heavyweight achter die name. So, als je smoke zoekt bij Savage mensen. Die man heeft die fame, die man heeft die fanbase. So wat hij bedoelt, als je met hem battle, hij is een heavyweight en je zal lose mensen. Oké, is nou 21 Nick wat hier komt mensen. Sorry mensen, ik heb nog die camera gedraaid, die lighting is nou zo bad, hij is uit geweest, maar 21 Nick's verse gaan ook komen, ons gaan zoveel meer van die mensen bars kan proberen om te catch. Maar mensen, die is een van die topspitters, die nieuwe topspitters in de thuis die. Hoor wat die man te zeggen had mensen. Die man is crazy met zijn pen. So kom eens break it down. Ik trust in de babbel op shotgun. Wat op Aliri of man. Was murder voor jou wat zo opstaan. Zeg me waar is die fucking wel op man. En met mensen, en jullie wordplay gehoord. Kom op break met jullie dat wordplay down. Dat is harde wordplay daar mensen. Ik kan laten drinken, super is maar, laat ik het famous heavyweight. Achter die neem je deze graveyard battle. Hoe op zijn squad te zetten, zet al deze graveyard man. Hoe op zijn squad te zetten. ik trust in de babbel op shotgun. Wat op Ik pas aan de babbel op Shotgun. Shotgun is een song van die man. Aliri of man. Was murder voor jou wat zo opstaan. What op Aliri Ops man. What Up is ook een song wat ik actually ook gefeatured was.
Me was die fucking wel off man. En met je net het loop. Was wat hem terug, sorry. Deze graveyard man, hoe op zijn squad die zit dan. Ik was in de babbel op shotgun. Wat op, aliri off man. Ons murder voor jou wat zo opstaan. Ons murder voor jou wat zo opstaan. Dat is ook een song van die band. Dat is 3 songs wat die in een sentence geused. Als mijn mannen wat actually kan zo wordplay doen. Zo wil jullie met respect zetten op die kerk in zijn naam mensen. Zeg me was die fucking wel off man. En met je net het lokje losgaan. Als dit doel op zijn tappen wat losgaan. Kom op boys goed die mannen weer opstaan. 21 en je koppen zijn opstaan. Ik lokje losgaan. Als dit doel op zijn tappen wat losgaan. Kom op boys goed die mannen weer opstaan. 21 en je koppen zijn opstaan. Ik voel dat die flow is verschillend. Je is danger zo wees maar voorzichtig. Ik weet ik zie best die binnen. Toen en nou wel alles kinder. Fake zijn mensen. Wat die man actually daar bedoelt is, maak je zak hoeveel views je gaan krijgen. Maak je zak hoe goed je gaan doen. Hoeveel shows je gaan hebben voor me. Dan gaan al die mensen is wat gaan praten wanneer je goed doet. Toen ben ik uniek mensen. Op je gemissen survive ik. Top iets uit mijn nigga kun je ijs ik. De karen liggen voor ons is type ik. Mijn pizza met zee met de side chick. I explain it man, Vajella. I explain it man actually wie is. Hij top it chats elke keer in de thuis in. En hij is altijd met een frons. Dat is hoe die man altijd is mensen. Hoe ik die man personally ken. Man is altijd met een frons in die streets in. En dat hij op elke mission survive. Kijk je, ik kom het local. Aan mijn opstaan ik pie in mijn vocals. Ik is in de responde, hij stopt terug. Als ik 21 noem ik ook het. Breng in een gebied, lijkt dringend. Zet de stralen met ook X vannacht. Ik heb fans af, dan ben je zang het. Breng in een man, lijkt breng het. Alle pampen met tracks, er is nasty. Alle pampen met tracks, hij is nasty. Ik ken niet bedoelen man zoals die mensen pampen op die songs of puff op die songs. Alles nasty zoals een vibe. Jag kroon met de fokkie met sessie. Als dit niet op PET skate. Ik jag kroon maak fokkie met sessie. Die man zei, hij is altijd op voor die bek, maar hij is hier nummer. Ik maak hoofd zo die like nasty. Als ik optrek met de... Wat zei hij man? Like breng het. Alle pampen met tracks, er is nasty. Ik jag kroon met de fokkie met sessie. Als dit niet op PET skate. Ik maak hoofd zo die like nasty. Als ik optrek met de... Ik maak waves op die sea, dat is nasty. Dat is een double entendre mensen. Ik maak waves op die sea, zoals nasty. Waves, zoals sea zoals een sea. En sea, nasty sea mensen. Ik denk aan nog bij mensen die man kan niet spelen. Angara, wat ik in is like lach. Cheslanese quincy is prachtig. Elke etle van mij is like pach. Flow chains on my shoulder. Julie give to the world, I said opera. Consistent, ja. Nee, salute man, Nick man, van Aipara man, salute. Rest in peace Junior King man. Dag big, 9 to 5, ja dag big. Ik ben active, zoals ik hard big. Only money, ik dag niet big. Consistent, ja dag big. 9 to 5, ja dag big. Yes, we staan in de game. Enige woord, ik kan het dream. Zoek je smoke, maar laat ik het famous heavyweight. Achterin ja deze graveyard battle. Word op zijn squad te zetten. Ja deze... Nee man, gents man. Die man improve na elke drop. Improve my bras man. Die mannen gaan mening ver gaan mensen. Dit bet rechte support. Wat no mening. Behind die mannen gaan staan en die mannen zijn muziek gaan net stream constantly in. En die promoters en up in net die mannen ook een chance geven. Die mannen het een fanbase. Die mannen zal ook kan. If hen useful kan maken. Ik weet hoe kom boekie mensen altijd buiten mensen terwijl onze artiest hier is. En kijk je vertellen wat die man die amount of views die man op elke song gaan kan ook krijgen. Nee man, chance man, kap aan. Word op zijn squad te zetten. 1, 2, 3, we staan in de game. Enige woord, ik kan het dream. Zoek je smoke, maar laat ik het famous heavyweight. Achterin ja deze graveyard battle. Word op zijn squad te zetten. Ja deze graveyard battle. Word op zijn squad te zetten. Oké mensen, dat was Graveyard van Young Savage en 21 Nick geweest. Nee, dat is een solid track man. Ik ga die song 8 uit over 9 8.9 uit 10 geven. Dat is een catchy song wat je kan in je vibe krijgen al die. En
Ons wacht meer nog, gents. In deze eerste episode geweest, mensen. Make sure to like and subscribe. And comment in the comments what you guys want to see next. But make sure it is strictly Upington music. Ons focus net eerst op Upington's muziek, mensen.